Dit is Relaas. In Relaas vertellen mensen een verhaal over iets dat ze zelf hebben meegemaakt. Wij gaan luisteren naar Noël. Noël is een vaste verteller bij Relaas. Zo mogen we het wel zeggen. Ik denk dat het ondertussen zijn vierde of zijn vijfde verhaal is. Meestal vertelt Noël een verhaal over zijn jeugd, over jeugdherinneringen. En dat is deze keer niet anders. Een zondag 1969. Ik ben dan 3 jaar. En zoals overal in Vlaanderen, een zondag dat is kip met frietjes. Bij mij was dat iets meer. Dat was kip met frietjes en daarna een wandeling met mijn opa. In zijn nek. En dus zo'n zondag, na de kip met frietjes, zegt mijn opa, kom. Hij tilt mij op en zet zich in zijn nek. Ik ben van Gentbrugge, een mooie groene randgemeente hier vlak tegen Gent. En mijn opa die was een geboren verteller. Dus terwijl ik in zijn nek zit, begint hij verhaaltjes te vertellen over zijn jeugd en hoe er toen in zijn jeugd nog 22 kastelen stonden. En hij neemt mij zo mee, altijd een beetje op dezelfde route. We vertrekken van bij hem thuis, dan gaan we naar de Kouter, dan wandelen we een beetje door de Meerse en dan uiteindelijk komen we altijd in het Rattendalenpark terecht. Het Rattendalenpark is een mooi park en dan, in 1969, staat daar nog de ruïne van een kasteel. En mijn opa vertelt dan altijd hetzelfde verhaaltje. En als men mij vraagt, een eerste herinnering, wel, ik was 3, maar toch, dat verhaaltje is zo blijven spelen in mijn hoofd. Ik heb het van toen af onthouden. Hij vertelt een verhaaltje over een ridder die in dat kasteel woonde, een bozaardige ridder. Hij noemde ook Vilain, what's in a name. En die ridder had op een zekere dag een jonkvrouw ontvoerd. Hoe kan het ook anders? En hij had die opgesloten in zijn toren, tot als die jonkvrouw zou bereid zijn om met hem te trouwen. Nu, het was een pittige dame, ze weigerde. En op een bepaald moment, om een lang verhaal kort te maken, is ze dan uiteindelijk gered. Maar hij vertelde dan iets van, tijdens het redden van die jonkvrouwen was de bozaardige ridder verdronken met zijn paard en al in de wal rond het kasteel. Sindsdien noemt die wal ook paardenwal. En die jonkvrouw was kunnen ontsnappen, maar ze had haar magisch vingerhoedje verloren. En als ik dat ooit zou vinden, ja, dan zou er misschien wel iets speciaals gebeuren. Goed, wat ik niet wist op dat moment, terwijl ik in mijn opa zijn schouders zat, dat het zijn laatste levensjaar was. Een half jaar later, na die wandeling, is mijn opa overleden. Hij was 57, zat te schrijven in zijn dagboek, kreeg een hartstilstand en opa was er niet meer. Ik herinner mij dus eigenlijk behalve die kip met frietjes en de wandelingen in de schouders van mijn opa, heel weinig over mijn opa. Maar een paar jaar geleden overlijdt mijn oma op een gezegende leeftijd. En ik krijg van mijn oma een erfenis, een doos, een kist. Een kist waar vroeger stijfselpap in gezeten had, want er staat op de kist Omidon. En dat blijkt een oud merk van stijfselpap te zijn. Ik doe die kist open en daar zit van alles in. En ook mijn opa zijn dagboek. En ik begin te lezen. En dat staat vol met verhaaltjes, sprookjes over Gentbrugge. En een van die verhaaltjes is opnieuw dat verhaaltje van het Rattendalen kasteel van die ridder en van het vingerhoedje. Goed, zelf ondertussen
doe ik ook regelmatig eens een verhalentocht op Gentbrugge en vertel ik over de kastelen en over Rattendaal Kasteel. De appel is op dat vlak niet ver van de boom gevallen. Uiteindelijk, na een heel lange tijd, loop ik op een zekere dag opnieuw in het Rattendalen Kasteel en ik bedenk, ja tja, het zou toch wel leuk zijn mocht ik eens een verhaaltje maken voor de kinderen en daar dat vingerhoedje in verwerken. En als ze het dan vinden, krijgen ze misschien een grote beloning. En ik zet mij aan het schrijven. En om een beetje inspiratie op te doen, doe ik regelmatig zo eens de wandeling die ik mij nog herinner, die ik deed met mijn opa. En ik ga wat aan het mijmeren, want er is ondertussen heel veel veranderd op Gentbrugge. En ik zie zo plotseling, als in een waas, mijzelf weer zitten op de schouders van mijn opa. En ik maak zo de bedenking, oh, het zou nu toch echt wat zijn, mocht ik nu in het Rattendalenpark dat vingerhoedje vinden, beeldje in. Ik vertel dat thuis en mijn vrouw zegt, ja, hoe ouder je wordt, hoe zotter je wordt jij. Wat denk je nu dat zoiets kan gebeuren? Goed, ja, ik maak daar niet veel meer van. Ik schrijf een aantal verhaaltjes, ik doe een aantal tochtjes. En dan plotseling, 3 weken geleden, op een dinsdagavond, komt mijn zoon thuis en hij zegt, papa, ze hebben het torentje van het Rattendalen Kasteel in brand gestoken. En het was alsof er iets brak in mij. Ik ben onmiddellijk naar het Rattendalen Kasteel gelopen en inderdaad, daar stond een politiewagen en de brandweer was nog aan het nablussen. Het kasteel is al heel lang verdwenen, moet ik er nog bij zeggen. In de jaren 70 was het al weg, maar het torentje is altijd blijven staan. En ik kom daartoe en ik zie dat uitgebrande torentje en ik vraag aan de politie, ja, is het nog te redden? En de politieman zegt, poeh, pijs niet, ze hebben goed hun best gedaan. Dus ik loop eventjes in het donker bos binnen en ik kijk en ik zie inderdaad, het is heel triestig gesteld met het torentje, die eigenlijk, moet je weten, een beschermd monument is. Goed, ik ga naar huis. Ik ben tamelijk triest. En de donderdag, dus het is een dinsdag gebeurd, de donderdag lees ik plots in de krant een verklaring vanuit de stad. En die zegt, we gaan het torentje niet afbreken, maar we gaan het ook niet repareren. En ik dacht zo, ja, maar dat je dat niet gaat afbreken, oké, het is een beschermd monument, je mag dat niet afbreken, maar niet repareren, dat betekent 2 Siberische vortexen verder en dat torentje ligt gewoon plat, want er staat niks meer, er is geen dak meer of niks meer. En ik denk, bon, geëngageerd burger als ik ben, ik organiseer een kleine informatieve wandeling rond het Rattendalen torentje en ik nodig iedereen uit de vrijdag om de zondag te gaan wandelen rond het Rattendalen torentje. En ik ging hun een verhaal vertellen, het verhaal van mijn opa. De zondag, ik denk, ja goed, Facebook en wat dat ook is, iedereen zegt wel, ja, ik kom, maar we zullen wel zien. Tot mijn grote verrassing staat er wel bijzonder veel volk. Ook een aantal journalisten, want die hebben natuurlijk nieuws geroken. En ik begin te vertellen over het Rattendalen torentje en ik neem de mensen mee op een wandeling, vertel hun eigenlijk de informatie die ik zelf ooit van mijn opa gekregen heb. Daar was de ijskelder, als je hier een keer springt, voel je nog dat er hier een holle ruimte is. Daar was een fontein. En we komen zo terug aan het torentje en ik stel mij vlak bij het torentje, voor zover dat kan, want er staat nadar rond, want er is instortingsgevaar. En ik begin het verhaaltje te doen. En terwijl ik het verhaaltje doe, sta ik zo wat over en weer te bewegen. En ik voel plots onder mijn voet. En ik denk van, ja, ik sta hier op een tak te dansen. Ik ga mij een beetje verplaatsen. En ik kijk naar beneden en ik zie iets schitteren.
En dan denk ik, dit kan nu toch niet zijn. Opa, en gelooft of niet, maar dit ligt onder mijn voeten. En het is dus effectief een vingerhoedje die daar in de modder, in het gras, lag, blijkbaar te wachten tot als het moment rijp was. Dat was het relaas van Noël. Hij vertelde het in Huzet in Gent. En ik zei het al, Noël is een vaste verteller bij relaas. Als je dit verhaal dus de moeite waard vond en leuk vond om naar te luisteren, ga dan zeker eens naar onze website relaas.be en daar vind je 3 of 4 andere verhalen van Noël terug. Zo kom je te weten hoe zijn eerste kus was, met wie dat was en hoe dat voelde. En kom je ook te weten waarom Noël zo zot is van Groot-Brittannië. En alle producten die Groot-Brittannië in petto heeft. En mocht je een van de komende weken of maanden eens in Gent zijn, passeer dan zeker eens aan de Ajuinlei. Als daar de zon ondergaat, dan vind je daar een prachtig lichtkunstwerk. Dat heet de Blauwe Vogels. Dat is een boom die heel mooi verlicht is met witte vogels in. En daarnaast staat een bordje. En op dat bordje staat een QR-code. En nu weet ik, QR-codes, niemand gebruikt die, maar gebruik de onze eens. Als je die QR-code scant, dan krijg je een verhaal te horen, een relaas te horen van Noël. Noël vertelt over de Blauwe Vogels, een werk van Maurice Materlinck, en hoe de Blauwe Vogels een belangrijke indruk gemaakt hebben op het leven van Noël. We gaan eens luisteren naar een kort fragmentje daaruit. Het duurde een paar weken voor het verhaal uitgelezen was. Het is geen al te dik boekje, maar onze meester nam zijn tijd. En toen hij de laatste vrijdag het boek uiteindelijk dichtklapte, zei hij: en dit was nu de Blauwe Vogel van Maurice Materlinck, Nobelprijswinnaar 1911. Hebben jullie het verhaal begrepen? En nog voor we konden antwoorden, hing de schoolbel. We stormden naar huis. En ik kwam thuis en ik vroeg aan mijn vader: pa, hebben wij de Blauwe Vogel van Materlinck in huis? En mijn vader antwoordde: wat in de mistrol der neu weer in de uur geblazen is. Shout-out nog naar het relaasteam: Egwin Gontier, Dieter van Huffel, Stefan Greijaert, Charlotte Huigen, Timo van de Voorde, Valence Mathieus, Steve Konaar, Evita Nocent, Philip Cox, Marleen Michels, Sarah de Smet, Katlijn de Vries, Anneleen Schelstraten, Sarah de Moor, Ruby Bernabeu-Plaus, Sarah Latré en ikzelf ben Pieter Blomme. Mocht jij zelf een verhaal hebben uit jouw kindertijd, daar hoeft geen ongelooflijk toeval mee gemoeid te gaan. Maar als je je iets herinnert uit je kindertijd dat je graag wil vertellen voor een publiek, neem dan zeker eens contact op met ons. Dat kan via onze website en via ons contactformulier. En dan neemt een van onze coaches contact met jou terug op. Dan gaan we eens een koffie drinken. En wie weet komt daar een heel mooi relaasverhaal uit. Als je iets voelt bij dit verhaal of je denkt aan iemand bij dit verhaal, stuur het hem dan zeker door. Als je het doorstuurt, dat betekent dat wij een luisteraar bij krijgen. Dus als iedereen nu op Facebook of gelijk wanneer WhatsApp, maakt niet uit, dit verhaal doorstuurt naar één iemand aan wie dit verhaal doet denken, dan verdubbelen wij onze luisteraars. Daar moet je eens aan denken. Dus dan gaan we van 5000 naar 10.000 in één keer. Dus allemaal nu, hup, verhaal doorsturen. Dankjewel.